Een hele goede middag hier bij CarCollect bij weer een nieuwe webinar van ons, waarin we met name gaan toelichten hoe je nou je verdere veilingen optimaliseert en hoe je custom veilingen voor jouw bedrijf eigenlijk bouwt en neerzet op CarCollect. Het is weer leuk om te zien dat er zoveel mensen hebben ingeschreven op onze webinar. Dat betekent ook dat de webinars actueel zijn en dat mensen het fijn vinden om handige tips en tricks te krijgen en om in contact te komen met ons en het platform. Nou, mocht het nou zo zijn dat jullie straks vragen hebben of er zaken zijn waar jullie tegenaan lopen, laat het ons altijd weten. We staan graag in contact met onze klanten en komen graag ook meer te weten waar jullie tegenaan lopen. Nou, het jaar is voorbij gevlogen, zoals ieder jaar. Een beetje cliché om te zeggen, maar het gaat inderdaad heel erg snel. We hebben weer gezien dat we met de bedrijven in CarCollect nieuwe records hebben verbroken. We hebben ook gezien dat het platform zich razendsnel doorontwikkelt en dat het voor ons ook steeds belangrijker wordt om de juiste functionaliteiten onder de aandacht te brengen, omdat die ontwikkelingen zo snel gaan. Niet alleen voor de verkopende kant, maar ook aan de kopende kant. Dus we hopen met deze webinar hopen we eigenlijk weer het doel te bereiken dat we toch weer slimme dingen aan de man brengen. Dan als we kijken naar custom jouw veiling. Wat houdt dat nou eigenlijk precies in? Nou, we zien sowieso binnen de bedrijven op CarCollect dat er eigenlijk geen één bedrijf hetzelfde werkt met CarCollect. Dus daar zitten ontzettend veel verschillen in. En daardoor is het eigenlijk heel erg belangrijk dat wij als software zijnde daar op een dynamische manier op in weten te spelen. En dan zie je dus dat je best wel wat instellingen hebt die je dan ook kan raken en ook kan belichten. Het ene bedrijf heeft bijvoorbeeld heel erg noodzaak om bepaalde zaken dicht te zetten. Het andere bedrijf zegt nee, wij zijn een open bedrijf, wij zetten juist bepaalde zaken open. En eigenlijk in het traject waarin jij als klant op CarCollect zit en probeert te ontdekken wat de beste werkmethode is voor jouw bedrijf, zien we dat daar ook een groeipatroon in zit. Dus we zien heel veel bij bedrijven dat ze ergens starten. We willen eigenlijk het systeem zo snel mogelijk implementeren en daaruit eigenlijk doorgroeien naar de ideale werkwijze. En wij zeggen altijd dat de ideale werkwijze nooit in beton gegoten is. Want jouw bedrijf kan ook veranderen en de markt kan ook veranderen. En juist die dynamische eigenlijk visie op wat je nu doet en hoe kan je het morgen nog beter doen. Dat is juist heel erg belangrijk om binnen je bedrijf te stimuleren. En dan is het niet gek om gewoon dingen te veranderen. En ook hoe je eventueel met het platform werkt. Nou, een heel mooi voorbeeld daarom van te geven is eigenlijk Düsseldorp. De BMW garage, BMW dealer op CarCollect. Die is ooit begonnen met eigenlijk het gewoon openzetten van de voertuigen. En dat iedereen op die auto's kan bieden. Vervolgens hebben ze het bestemmingsprotocol ingesteld, waarin ze eigenlijk een deel van de handel intern lieten vallen, omdat ze zeggen van ja, die willen wij gewoon intern op geld zetten. Daar willen we de handel niet mee belasten. Want ja, het is heel erg zonde dat wij van onze handelsrelaties de effort vragen om een auto te bieden, maar dat we hem uiteindelijk toch zelf houden. Na uiteindelijk de methode dat ze alles zelf op geld zetten en alles dus dichtzetten. En dat ze zelf bepalen wat een auto waard is. En daarmee proberen ze hem in te ruilen. En dan vervolgens zetten ze de ingeruilde auto open voor de handel wanneer die binnen is en controleren ze hem ook nog goed bij binnenkomst. Nou, dat is één van de manieren hoe je kan werken. Er is er geen één de beste volgens ons. Want de manier waarin je zegt, hey, een deel van de handel die zetten wij intern, een deel zetten we gelijk open voor de handel, dat is ook een prima manier. En het is dus heel erg afhankelijk van wat jouw strategieën zijn en wat met name ook jouw doelen zijn van jouw bedrijf en hoe je die dan ook monitort. Nou, als je het hebt over type veilingen op CarCollect, hebben we eigenlijk op dit moment 3 typen veilingen. We hebben de gesloten veiling. Dat houdt eigenlijk in een gesloten veiling op algemeen aanbod. Dat houdt in vervolgens dat eigenlijk geen handelsrelaties die biedingen kunnen zien, die worden geplaatst. Dus ze bieden in gesloten vorm mee. Daarvan hebben we ook de remarketing veiling.
Nou, de remarketingveiling is eigenlijk meer voor lease, rent en fleetbedrijven. We zien ook, en dat is best wel grappig, en we verwachten dat dat volgend jaar verder toe gaat nemen, steeds meer aanmeldingen van leasebedrijven en van fleetbedrijven die eigenlijk zeggen van, joh, ik wil de snelste manier voor het remarkten van mijn voertuigen. Maar let op, het is wel heel erg belangrijk dat wij onze voertuigen kwalitatief remarkten. Nou, daar zal ik straks nog wat meer over vertellen. En dan heb je eigenlijk de buy now veilingen. De buy now veilingen zien wij eigenlijk als een veilingmethode waar universele bedrijven mee kunnen werken, of specialisten, of ook wel dealerbedrijven die eigenlijk zeggen, joh, ik wil gewoon af en toe een keer een auto doen. Eigenlijk het CarCollect Pro verhaal, dat je CarCollect volledig implementeert, dat vind ik nog een stap te ver. En daarvoor hebben we eigenlijk het buy now. Want voor het algemene en het remarketing aanbod, daar zijn we heel erg exclusief. Daar willen we ook echt dat de partijen die daarvoor kiezen ook op een goede manier met het systeem werken. Want anders heeft het geen toegevoegde waarde voor de koopcommunity. Het warm houden van die koopcommunity is nu belangrijk. En zeker omdat we zien dat die markt een klein beetje aan het veranderen is, wordt straks in het nieuwe jaar nog veel belangrijker. Want hoe maak je die relaties nou fan van jouw bedrijf? En hoe zorg je ervoor dat die relaties in de toekomst nog vaker bij je gaan kopen? Dus die herhaling aankoop doen. En in veel gevallen ook herhaling biedingen gaan doen. En dat betekent wel dat je een bepaalde strategie moet uitdragen aan als bedrijf. En dan moet je zorgen dat de kwaliteit aan de voorkant, hoe jij voertuigen op de foto zet, inspecteert en hoe jij de informatie aanlevert aan de desbetreffende relatie van het hoogste niveau is. En waarom is dat zo belangrijk? Nou, op het moment dat die markt dus verandert, moet je nog meer beter je best doen als bedrijf zijnde om jouw concurrentiepositie te verstevigen. Omdat de concurrentie uiteindelijk ook moordend is. En op het moment dat jij een slechte taxatie maakt of niet deskundig omgaat met een inruilauto, dan zie je dat de resultaten lager zijn. En dat is gewoon zonde. Want je hebt die klant in de showroom, dan moet je hem ook beetpakken. En dan moet je zorgen dat je een goede inspectie maakt van ieder voertuig. Daarover gesproken, de afgelopen 5-6 maanden hebben we daar heel erg op gefocust met bepaalde bedrijven. Mocht jij nou een extra taxatietraining willen hebben of meer informatie willen hebben hoe je nou een goede taxatie maakt, laat het ook ons weten. Er is ook een taxatiegids beschikbaar, die delen we graag. Met die taxatiegids is een soort van protocol. Hoe zet je een auto nou goed op de foto? Dus laat het ons weten, die hebben we speciaal gemaakt voor jullie. Die taxatiegidsen die kunnen wij met je delen, zodat je die ook kan verspreiden binnen je teams. Dat is al een hele mooie stap om in ieder geval het bewustzijn te creëren. Laat het ook weten in de comments. Er zit iemand achter de comments. Dus op het moment dat jullie zeggen van hey, wij willen zo'n taxatiegids, laat het gelijk weten, dan delen we ook die taxatiegids. En dat is eigenlijk een soort standaard hoe wij vinden en eigenlijk ook hoe de kopers vinden dat de voertuig geïnspecteerd moet worden. Een ander nieuwtje. Volgend jaar zullen we ook een nieuw type veiling gaan implementeren. En dat is eigenlijk de open veiling. De open veiling is een veiling tegen opbod. Dus daar kan je ook de biedingen volgen. Deze zullen we als eerste in de remarketing sector gaan promoten. Omdat je heel vaak ziet dat dealers eigenlijk in dat opbiedmechanisme niet heel veel trek hebben. Die willen in één keer de beste prijs om de deal te doen. Maar we zullen met name in de remarketing sector die open veiling gaan stimuleren. Nou, mocht je daar volgend jaar meer informatie over willen weten, laat het ons ook weten. Ook een tip, schrijf je in voor de nieuwsbrief, want daarin vind je ontzettend veel informatie. Wie nieuwe verkopers zijn, wie nieuwe kopers zijn, handige functionaliteit en hoe je het best met ons in contact kan komen. Die community groeit, des te belangrijker is om goed met elkaar in contact te blijven. Dan komen we eigenlijk bij een heel belangrijk onderdeel, het samenstellen van het netwerk. En ik wil jullie eigenlijk meenemen in een voorbeeld. Een recente dealer die heeft ons gecontact en die zegt, Lev, ik merk een beetje, die werkte nog niet met CarCollect, dus die gaat binnenkort starten met CarCollect. En die zegt, ik merk een beetje dat mijn netwerk in slaap gesukkeld is. En de eerste vraag die wij eigenlijk aan hem hebben gesteld is, waar merk je dat dan aan? En wat zie jij terug? En hoe vind je dat je resultaten zijn? En eigenlijk is dat het belangrijkste. Je moet ten alle tijde naar je resultaten kijken. En wij kwamen bij die desbetreffende dealer erachter dat zij een conversie van 1 op 6, 1 op 7 draaien vanuit het showroombezoek. Nou,
Dat vinden wij laag. Als we daar dieper op induiken, dan kom je er eigenlijk achter op een bepaald moment dat jij ziet dat je niet de juiste biedingen krijgt op je voertuigen. En dat komt eigenlijk door het principe dat of die handelaar niet getriggerd is om op een beetje op die incourantere handel te bieden. Die courantere handel, dat gaat allemaal wel. Of dat jouw strategie aan de voorkant niet goed is hoe jij auto's aanbiedt. En dan zien we eigenlijk dat de kwaliteit vaak van mindere mate is van de inspecties. Dus de verkoper wordt niet goed begeleid in hoe maak je nou een goede taxatie, maar met name de monitoring daarop. Dus we zijn natuurlijk met z'n allen allemaal heel erg druk, maar het gaat echt om die inruilauto en dat je die goed op de foto legt en dat je het bewustzijn creëert bij de verkoper. Maak goede foto's, lever de informatie goed aan, want het is echt van wereldverschil hoe die handelaar gaat bieden en hoe die met vertrouwen gaat bieden op die handel. En ik zeg eigenlijk altijd, probeer een beetje de omgekeerde psychologie bij je verkopers aan te wakkeren van hoe zou jij het vinden om op die auto te bieden. Nou, we zijn wel met ideeën bezig. Hoe kunnen we dat bewustzijn verder optimaliseren? Een van die ideeën is bijvoorbeeld om verkopers een eigen cijfer te geven voor de taxatie die hij maakt. Of om kopers de taxaties te laten beoordelen en die KPI's bij jullie inzichtelijk maken. Nou, volgend jaar en met name Q1 en Q2 zullen we daar meer op focussen. En dus ga je ook zien dat er nieuwe functionaliteiten op dat gebied beschikbaar worden gesteld. Nou, dat zorgt ervoor dat je handelsrelaties enthousiast maakt om bij jou te bieden. Maar dan zien we eigenlijk ook bij deze dealer dat de desbetreffende dealer eigenlijk niet bezig is met het bereik te vergroten. De automotive is best groot in Nederland, maar ook op Europees gebied. En het is heel erg belangrijk, wil je de hoogste biedingen krijgen op jouw voertuigen, om ervoor te zorgen dat je wel het juiste bereik hebt van handelsrelaties. Dus dat je wel de juiste handelsrelaties naar jouw voertuig trekt om daarop te bieden. Dus je wilt zo groot mogelijk bereik eigenlijk hebben, kwalitatief. Want ja, aan kwantiteit hebben we eigenlijk dat heeft eigenlijk geen zin. Dus het moet een kwalitatieve netwerk worden dat continu op jouw voertuigen weet te bieden. Nou, die groep wil je dus kwalitatief vergroten en dat bereik wil je dus vergroten. Nou, dat was ook de wens van de dealer, want die zag eigenlijk in de analyse die hij deed van ja, wij doen nu zaken met 30 relaties en wij zien eigenlijk dat 70% van onze handel gekocht wordt door 5, 6 relaties. En hij zegt eigenlijk nu ik erover praat, is het eigenlijk heel erg gek dat dat gebeurt, want die 6 relaties kunnen dat nooit allemaal afzetten. Dus die doen ook ontzettend veel tussenhandel naar andere relaties. En mijn doel is om in 2025 eigenlijk die handel te doen direct met die relaties. Dus hoe kan ik mijn bereik dus kwalitatief vergroten? Nou, uiteindelijk hebben we daar dus een verdere rapportage van gemaakt. Hebben we eigenlijk een soort business case gebouwd. En hebben we ervoor gezorgd dat we kwalitatief die handelscommunity verder kunnen groeien. En dat we daarvoor kunnen zorgen dat meer relaties op zijn voertuig gaan bieden. En dat hij daardoor meer auto's inruilt. Nou, dat is in de basis heel het doel. Maar als je dan gaat starten met Car Collect, dan kom je eigenlijk op het volgende neer. Hoe zorg ik dat die relaties fan worden van mijn bedrijf? Ik zei je net al dat de kwaliteit van inspectie en taxatie ontzettend belangrijk is. Maar daarna, op het moment dat je zaken doet met de nieuwe relaties, stel jezelf dan de vraag, hoe ga ik hem nou meenemen in het verhaal en hoe zorg ik er nou voor dat hij vaker bij me gaat bieden en vaker bij me gaat kopen. En in deze online wereld gebeurt er ontzettend veel online. Je kan natuurlijk een mailtje klaarzetten dat als je zaken doet met een nieuwe koper en je gunt voor de eerste keer een auto aan deze koper en bieder, dat je een mailtje klaarzet. Hey, leuk dat je met ons zaken doet en dit kan je van ons verwachten. Dit stellen we op prijs. Maar heel vaak zien we nu dat bedrijven steeds meer focussen om die relatie even persoonlijk te bellen. En een klein belletje van 2-3 minuten om die koper even beet te pakken en te zeggen, hey, leuk dat we zaken doen. Weet je, we hebben nog meer handel staan. Daar kan je ook op bieden. Dit kan je van ons bedrijf verwachten. En we hopen dat we nog een keer zaken kunnen doen. Als je dat persoonlijk weet over te brengen, dan maak je fans. En dan zorg je ervoor dat handelsrelaties graag bij jou meebieden en ook vaker bij jou zullen bieden. En daarin zien we dus ook dat tussen de dealerbedrijven die wij op het systeem, dat niet iedereen dezelfde handelscommunity heeft en dat ook niet iedereen
met dezelfde partij zaken doen. En dat is heel erg leuk om te zien. Er ontstaan dus waardevolle relaties en die waardevolle relaties doen herhaling biedingen en doen herhaling aankopen. Dus ik zou iedereen adviseren van bel zo'n relatie op. Laat weten dat je het fijn vindt dat ze hebben geboden. Laat weten dat je graag nog meer auto's aan ze toe wil zeggen. En dat je ervoor gaat zorgen dat je een waardevolle relatie kan laten opbloeien. Nou, we krijgen soms ook wel eens de vraag van partijen. Is het altijd noodzakelijk dat ik met iedereen zaken doe op CarCollect? Dat iedereen wordt geactiveerd? Nee, dat is niet verplicht. Je kan ook handelsgroepen creëren voor jezelf. Dat houdt eigenlijk in dat jij gewoon een handelsgroep maakt met een x-aantal relaties en dat je zegt daarmee wil ik zaken doen. Nou, een van die voorbeelden die wij doen bijvoorbeeld voor Toyota Lauwman Financial Service, daar heb je eigenlijk de eerste groep en de tweede groep. De eerste groep bestaat uit het dealernetwerk. Dat is eigenlijk het ecosysteem van TLFS, Toyota Lauwman Financial Service. En het tweede groep is eigenlijk heel de community. Dus we proberen eigenlijk het ecosysteem in stand te houden met z'n allen om daar de voertuigen in de eerste ronde aan te bieden. En de tweede ronde is eigenlijk de gehele community. Zo hebben we ook bedrijven in België bijvoorbeeld die zeggen van hey, ik heb deze 200 handelsrelaties, daar wil ik eigenlijk alleen maar zaken mee doen en die zitten in mijn groep. En aan de hand van data analyseren ze waar ze eventueel conversie missen en voegen ze extra relaties toe. Nou, dat is ook een mogelijkheid. Dus ja, uiteindelijk zijn wij in visie daar, hebben we afgelopen jaren ook stappen gezet en zien we eigenlijk van joh, dat het voor iedere relatie verkopend belangrijk is om je eigen handelsnetwerk te designen. En eigenlijk ervoor te zorgen dat die samenstelling juist is. Nou, en dat meet je aan de hand van conversies die je draait. Nou, mocht je voor jezelf ook analyses willen maken in conversies, dus waar loop ik nog mis, welke merken of modellen zijn, als die binnenkomen, dan draai ik daar eigenlijk altijd conversie, daar heb ik de hoogste conversie in, dan is dat af en toe ook wel eens heel erg interessant. Voor de verkopende partijen kunnen we ook nachtelijke exports neerzetten, maar we hebben ook een analytics tool met managementinformatie, waarin je heel duidelijk kan zien welke vestigingen, gebruikers en hoe jij als bedrijf presteert. Maar wil je meer weten, wil je echt in de diepte, dus op merk, model, dan kunnen we dus ook een nachtelijke export klaarzetten, waarin je dus ook meer informatie kan filteren als bedrijf. Dat kan je zelfs samen toevoegen in je BI-tooling, mocht je dat hebben. Tot slot, als je dus aanbiedt aan iedereen of aan de community binnen CarCollect, dan is het aantrekken en vasthouden van relatie en meenemen in jouw bedrijfsfilosofie hoe jij met CarCollect werkt essentieel belang. Maak daar een plannetje voor. Het is vaak geen hogere wiskunde, maar probeer goed te denken van hey, hoe maken we hier een plannetje voor? Hoe maken we het schaalbaar? Tot slot, in CarCollect hebben we sinds kort ook een functionaliteit dat op het moment dat je een auto gunt ook een opmerking kan maken. Probeer een stukje tekst te maken waarin je in 2 zinnen bijvoorbeeld zegt van hey, leuk dat we met elkaar zaken doen, dit kan je verwachten en mocht je vragen hebben dan kan je hiermee contact opnemen. Of leuk om met elkaar zaken te doen, we hopen in de toekomst nog vaker zaken met elkaar te doen. Nou, dan kom je eigenlijk op een heel belangrijk onderdeel en dat is het analyseren van je resultaten. Dus hoe ga je nou analyseren als bedrijf hoe jij presteert en waar je eventueel nog zaken in mist. Nou, we hebben dit jaar de dashboarding toegevoegd. Daar wordt wel vaak gebruik van gemaakt, maar we zien wel een klein beetje dat het ook weer verwatert. Probeer zeg maar die managementinformatie voor jezelf toe te voegen in je bedrijfsprocessen en probeer die managementinformatie ook eigen te maken door iedere week of iedere maand daarmee aan de slag te gaan. Want op het moment dat je die managementinformatie goed analyseert en ook iedere dag goed mee bezig bent, dan ga je zien dat je daar dingen uit gaat halen waarin je kan maximaliseren en waarin je kan optimaliseren. Dus wij zeggen altijd analyseren, optimaliseren is uiteindelijk maximaliseren. En je wil daar eigenlijk continu een flow in hebben, maar dan moet je die managementinformatie wel continu bij de hand hebben en dan moet je daar eigenlijk mee bezig zijn. Dat is uiteindelijk hoe je voor jezelf de beste prestatie genereert op het systeem. En dat je eigenlijk het beste resultaat voor jezelf naar boven haalt en uit jouw
bedrijfsprocessen haalt. Op het moment dat je in CarCollect zit, en ik zal mijn scherm heel even delen. Dan wil ik nog een paar functionaliteiten toelichten. Wij zien op dit moment dat er ontzettend veel gebruik wordt gemaakt van deze functionaliteit. Die heet Vind jouw koper. Het uitnodigen van relaties. Probeer in jouw proces bijvoorbeeld ervoor te zorgen dat je je verkopers ook meeneemt in hoe kan je nou relaties het beste uitnodigen. En je ziet hier Vind jouw koper. En je kan hier dus scrollen en dan kan je partijen uitnodigen, maar je kan bijvoorbeeld ook bepaalde filters nog aan of uitzetten. En om daar het bereik weer mee te vergroten in de voertuigen waarin je dus in je historie kan zien wie er op jouw auto's hebben geboden. En daardoor dus ook de juiste partijen uit te nodigen. Nou, probeer dit te stimuleren binnen je bedrijf, want dit is ontzettend waardevol en dit werkt heel erg goed. Om in ieder geval op het deurtje te kloppen bij de relaties die nog niet hebben geboden en die nog willen bieden. Wat ook heel erg belangrijk, dat is een stukje statusmanagement. En dit filter weten bedrijven ook steeds meer te filteren. Maar je kan bijvoorbeeld op het moment dat jij de status bieden aanklikt of een bepaalde status, heb je onder actie vereist, heb je dieptefilters. Nou, binnen die dieptefilters kan je bijvoorbeeld zien van hey, welke biedingen gaan verlopen. Maar in iedere status die je hier hebt, heb je andere dieptefilters. Probeer dit ook voor jezelf te ontdekken, want dan kan je echt traceren waar eventueel voertuigen blijven hangen en welke zaken je nog moet aanpassen. Het uitnodigen voor bieden. Stel dat jij zegt van hey, dit is een waardevolle relatie, dan kan jij ook altijd de relaties in jouw profiel instellen als favoriet. Nou, probeer dat ook te doen. Probeer voor jezelf de relaties in te stellen in je profiel. Ik heb hier al een aantal bedrijven ingesteld als voorbeeld. Nou, die kan je bijvoorbeeld instellen. En daarmee kan je dus meer informatie. Dan kan je gemakkelijker de informatie van handelsrelaties binnenkrijgen. Nou, ik hoop dat jullie van dit webinar weer belangrijke dingen hebben opgestoken. Mochten jullie toch nog vragen hebben, laat het ons weten. Laat het eventueel weten in de comments. Jullie kunnen ook de webinar nog terugkijken. En zijn er andere zaken die belangrijk zijn of die je met ons wilt delen of waar je vragen over hebt, kom in contact met ons. En dan wil ik jullie hartelijk bedanken voor de deelname aan deze webinar. En dan zien we elkaar weer bij de volgende webinar. Daar krijgen jullie automatisch een bericht van. Dus tot de volgende keer.